We zijn hier voor de jaarlijkse Impact Talk van Social Finance. De vraag die centraal staat is resultaatfinanciering. Hoe kunnen we dat nou verankeren in beleid? We hebben keihard gewerkt aan allerlei social impact bonds. We hebben 18 pilots, maar de tijd voor pilots is voorbij. Het is tijd voor een resultatenrevolutie. We moeten zorgen dat iedereen veel resultaatgericht gaat werken en financieren. Resultaatfinanciering is een heel mooi instrument om inderdaad ook die resultaten te behalen. En als overheid, want daar sta ik ook voor, echt ervoor te zorgen is dat de inwoners er iets aan hebben. En dat is waarom resultaatfinanciering enorm belangrijk is. Outcome-based partnerships can bring organisations together to work in a way that's much more adaptive, so we really respond to social issues, that's much more accountable because we can see the outcomes that are being achieved, and that's much more person-centred because we listen much more deeply to people who we're trying to support. In the Netherlands, it seems that there's lots of excitement about the potential for this approach, but we need to grow the confidence around using an outcomes-based approach, particularly within government.